Ik ben echt mevrouwtje uitstel. Hallo, goedemorgen! Het is maandag, dus nieuwe ronde, nieuwe kansen deze week. En wat zijn mijn nieuwe kansen? Eerste nieuwe kans is van vandaag weer. En nu echt, Disna. Mijn administratie afmaken. Ik ben echt mevrouwtje uitstel. En vooral als het om die dingen gaat. Maar ik heb wel actie ondernomen. Zaterdag moest ik naar Fearless. Daar heb ik trouwens ook al een vlog van geplaatst. En zondag moest ik naar een verjaardag. Dus heb ik ook niet heel veel kunnen doen. Maar ik ben wel begonnen. Echt heel ijverig. En ik heb de computer weggehaald uit de huiskamer. Dus die staat even op kantoor bij Bart. Zodat ik me beter kan focussen op belangrijke dingen. En verder is het vandaag Meatless Monday. En daar ga ik aan meedoen. Dus ik ga een recept maken zonder vlees. En super gezond. Dus die gaan we ook vandaag doen. Daar gaan we ook nog even boodschappen voor doen. En wie is er thuis? Wie heeft de vakantie? Hallo Jol. Zullen we nu even samen ontbijten? Ik ga een lekker shakey maken. Ja. Ja? Ze knuffelshirtje aan. Hier zie je ook het verloop van de training. Dus ik ben wel een beetje aan de hoge kant begonnen, maar op zich is hij wel prima. Voor 3 kwartier knallen ben ik tevreden. En vanavond nog yoga, dus zo goed zo. Jee, we hebben een kleed. Of eigenlijk 2 kleine kleedjes, dus het is nog niet helemaal top. Maar we moeten het even uitproberen hoe dit is. Want deze hier, die houdt heel erg van kleden. En die heeft ons vorige kleed erg verpest. Hij vindt het nou al helemaal leuk. Hé Dex, lekker hè? Lekker hè? Ja, en Jola vindt het ook leuk. Want het is veel, veel handiger met al dat turnen. Dus ik hoop dat hij er niet op gaat plassen. We gaan weer eens even kijken hoe dit gaat met een kleed. Hé Dex? Mama, kijk wat ik nu kan. Ja. Ik heb weer een nieuw kleed. Ja. Want mama, eigenlijk hoort hij zo, hè? Nou. Eigenlijk hoort hij zo. 1, 2, 3. Pan nog eentje. Kijk. Nog één. Wow. We zijn weer bij de groenteboer Ali. Alright, tijd om te koken. Jola die is lekker bij mijn schoonouders een nachtje slapen. Bij de opa en oma. En ik ga een zoete aardappel overschotel maken. En het is maandag, Meatless Monday. En deze wilde ik nog heel graag maken. As we speak is Bart aan het squatten. Lekker hoor Bart. Dit is bijvoorbeeld die van woensdag. Die heb ik woensdag gemaakt, maar die is ook voor vandaag online gekomen. Omdat die ook Meatless Monday is. Dus een heel gezond recept zonder vlees. Echt heerlijke pizza is dit. Was echt heerlijk. Nou, als dat niks lekker wordt. Wat ik een tijdje terug heb Kijk. Leren kennen via een PR-bureau. Zo lekker! Ja, hier hebben we de kookgroep waar ik naar aan het kijken ben. Kelly, Ik ben super benieuwd hoe het gaat worden. Het ziet er echt heerlijk uit. Ja, uit ervaring weet ik dus dat de zoete aardappel langer duurt dan de rest. Dus dit keer heb ik de zoete aardappel eerst al even gedaan. De aspergeburgers aan het bakken. Came along, couldn't look away. Somehow you turned my life completely upside down. De mannen die vragen of mijn nieuwe kleed een deurmat is. Nou zeg. Waar ga je het neerleggen? Nou gewoon onder de salontafel waar het hoort. Bart! Nee, wel goed, het is wel een mooi kleedje.
Nou zeg. Welke is voor, welke is achter? Ja, ik dacht gewoon zo horizontaal hier of zo. Om het een beetje gezelliger te maken. Nou, ik vind dit best mooi staan hierbij. Kan je nog terug? jongen. Nou, wat vinden jullie nou van mijn kleed? Hij is toch best mooi? Hij is best mooi. Ik vroeg het niet aan jullie, ik vroeg het aan die mensen. Later! Nou, later. Ik werk tegenwoordig op kantoor, al mijn administratie aan het doen. En ja, het is nog steeds een beetje van alles nog wat, rekenen. Beetje rekenen. Ik heb het weer gedaan en ik heb het helemaal zelf gedaan. Ha! Zo, ik ga echt helemaal blij en opgelucht naar yoga. Ik denk dat ik straks echt mega zen ben. Want mijn administratie is af. En dat voelt gewoon echt als een blok die van mijn been afvalt. Want wat heb ik daar een hekel aan. Dus, heerlijk. Yes! Super bedankt voor het kijken weer naar deze video. Vergeet je niet gratis te abonneren op het YouTube kanaal. En ik zie je morgen weer in een nieuwe vlog. Doei!